Oké, in de vorige aflevering hebben we natuurlijk die gekke techrails even gefixt in Ark Genesis, mensen. En even alle materials gepakt die we nodig hebben, en dat is good shit. De techrails lijken we meteen even weg, moeten sowieso even de hele inventory weer gaan opruimen. Het is allemaal zooi. zooi. Gewoon een random tech force field ook nog. Waar heb ik allemaal tech bij? Jump pad, force field en your mama. Oké, tech generator ook nog. Saddles kunnen we ook allemaal weg. Saddle. Oh, primitive titano platform saddle. Krijg ik er iets voor, though? Ik denk het niet. Nee, die kan weg. En dan doen we eigenlijk de feeding trues ook weg. Boeit allemaal niet. En dan doen we gewoon hierboven even kijken. Doen we even op die paal, met die paal interacten. Deposit. En dan is als goed is de meeste shit uit mijn inventory. Ja, hier heb ik niks aan. Hek niks aan. Gravestones, hek niks aan. Ja, al die random fur dingen. Hazard suit en al die meuk. Dat kan ik niks mee. En dit vind ik zo na van al die Genesis loot, weet je wel. Je hebt heel veel waar je echt niks en niks aan hebt. Maar je hebt ook heel veel dingen waar je wel eens aan hebt. En die knetteren ziek zijn. Ja, we gaan hier even... Volgens mij heb ik hier helemaal nooit een grinder gehad. Die zetten we even neer. Ja, dat is wel gewoon een mooie plek zo. Hoppa, een grinder, turn on. Doen we al onze zooien en tak, tak, tak. En die kanonsoep kibbel en al die shit. Een Sarko chibi? Damn. Even kijken, ik denk dat ik een meester nou wel gewoon erin heb zitten. Doen we even grind al. Grind al, pak alle materialen en leuk, ja, zo, we zijn knetterrijk geworden in Ark. Yeah. Dat is op zich ook wel een manier om veel materialen te krijgen. Gewoon door al die Genesis missies te grinden. Maar ik zat gewoon even te denken. Laat ik even naar Aberration gaan om daar een fat ass metal run te doen. Dat lijkt me wel een goeie. We hebben hier wel 87k, want we hebben ook heel veel weer gehaald in Genesis natuurlijk. We moeten heel veel foundations hebben, dus gaan even kijken hoeveel ik hiermee kan maken. 300... 500 heb ik eigenlijk al nodig. No resource, wat? Tech foundation. Oké. Hoppa, 500 tech foundations. Nice, dit is heel chill weer. Alleen, oh, nou is de helft van de metal weg. Dan weet ik dat ook weer. Dan moet ik... Jezus man, eigenlijk kan ik nog even een autocrafter maken met nog een smithy erin of zo. Dat zou op zich ook wel lekker werken. Maar ja, we gaan wel even naar Aberration toe. Meer metaal kunnen we alle ovens gaan vullen. En dan ga ik gewoon doen met mijn mining drill. Want de mining drill is veel meer OP dan de magma sour, ben ik achtergekomen. En dat moet je niet vertellen tegen Jones en Rudy natuurlijk, want dan gaan ze die truc ook gebruiken. Jullie weten hoe het is, hè. We zijn gewoon even die stap aan het maken om aan de top te komen. Top of the food chain. Bam, Aberration. Yeah. Misschien moeten we de beest van Rudy nog even vinden in Aberration. Ik weet oprecht niet waar die is. Ik weet het echt niet, man. Maar ik denk dat we daar in deze aflevering wel even naar moeten gaan zoeken nog. Dat lijkt me wel een goeie. Frederik, we gaan op avontuur. Op naar de mintaal. Heb ik nog een flyer hier? Of ja, normaal is deze map niet gemaakt voor flyers, maar heb ik nog een flyer hier? Hebben jullie al alle linkjes bekeken in de beschrijving? De linkjes naar mijn livestream, waar ik ook doe lekker Ardu livestream, ook andere spellen. Denk ook aan de G-Portal Guardmans, 10% korting op je gameserver huren. En nog veel meer, joh, mijn Instagram, Discord. Kijk gewoon netjes. Doe eens leuk. Doe eens lief. Ja? Dankjewel. Alright, we gaan hier gewoon lekker choppen. Klep. Oké. En let's get it. Ja, dat gaat zoveel sneller dan die magma sour, ouwe. En nou krijg ik ook alle badges erbij. Ik krijg heel veel stone, flint, alles. Ik krijg zoveel meer materialen hiermee. Alleen deze kan dus nog wel eens overhit raken. Dat is wel een dingetje. Leave Britney alone. Gratje. Kijk, als ik gratje had gehad, dan had ik er natuurlijk mijn gratje allemaal gedaan. Gratje niet meer. Die Pterodon van net, die heeft ook geen Hall of Fame gekregen in mijn begraafplaats. Pterodon die in de vorige aflevering dood was gegaan, die is niet waardig, man. Die ging gewoon dood door een random giga boeien. Dan ben je niet waardig. Maar ik ben benieuwd welke dino wel echt de volgende gaat zijn. Eigenlijk moet de 52 neuter klonen nog sowieso opkomen. Want die heeft het natuurlijk echt gestreden. IJsberg heeft flink gestreden. En het erge is dat element farmen sneller gaat dan een metal farm. Moet je nagaan. In Genesis dan tenminste. Oké, ja, ik denk dat ik voor nu op zich wel even wat metal heb. Moet ook nog allemaal omgesmeld worden. We hebben nog metal. Oh, hier hebben we gewoon letterlijk metal stenen. What the fuck? Gewoon rich metal nodes. Sick. Maar we lopen gewoon even terug richting de base ongeveer. Ondertussen nemen we gewoon de metal mee wat we nog kunnen vinden. En dan is het gewoon all Gucci. You know? Oh, Artipluras. Ik heb geen wapen bij. Ik heb wel een wapen, maar geen ammo. Oké, let's get it. Scoot. Oh, zo. Dat ging niet goed. Nou, helemaal boven is mijn basis weer. Dan gaan we gewoon meteen
de teleporter pakken naar de island. En dan denk ik misschien nog even terugkomen naar Aberration om de base van Rudy te zoeken. Maar eerst even in metaal. Oké, dan doen we personal inventory, metal. Gewoon metal naar industrial forges. Uit. Oké, 122k metal wordt er omgesmolten. Dat is hartstikke mooi. Het is niet superveel of zo, maar het is prima. Alleen al die paddenstoelen, die heb ik, daar heb ik geen plekjes voor. Maar ja, het is wel boeien. We hebben nou al die besjes weer erbij gefarmd. Dat is ook lekker, ook voor de breed en zo. En dan zat ik nog te denken van misschien zou ik even wat kogels mee kunnen nemen. 6k. En dan zet ik gewoon even 6 van die irritante heavy turrets bij de base neer van Rudy. En de Tech Foundations. Petra, jij gaat deze keer met me mee. Wij gaan samen zoeken, Petra. Oké, ik heb lots. Ik heb alleen geen ammo bij, dus... Dit is wel een probleem als ik aangevallen word dadelijk. Misschien had ik toch beter eens even naar mijn baas kunnen vliegen hier. Ik heb ook geen bedden. Wauw, misschien moet ik wel even bedden halen. Ik ga even naar de goede Aberration Base toe. Jezus, man. It's a nitro mystic in the yeah. And darling, you can live without an ear and understand. And why don't even know without an ear and we am. Oh, hier is een bezel. Oh, ik zag in één keer allemaal random turrets hangen hier. Maar er zijn natuurlijk allemaal craft metal turrets. Deze kan ik allemaal opblazen trouwens. Voor free ammo. En die free ammo zou ik misschien weer in mijn turrets kunnen doen, snapte? Een beetje stil hier. Ik vertrouw deze beest gewoon niet, man. Ik heb echt het gevoel dat deze kapot gaat ofzo. Oké, ik heb mijn spulletjes. Ik kan mezelf verdedigen. En ik kan bedden neerzetten als ik de basis heb gevonden. Dan hebben we dat gedeelte vastgehaald. Zet een beetje spam neer. Irritante turrets. Gewoon een stuk of 6 of zo. En dan... dan gaan we eigenlijk binnenkort, denk ik, een keer deze basis aanvallen eventueel. Of die Genesis, ik weet het niet zeker. Maar ik weet ook gewoon helemaal niet meer hoe deze basis eruit ziet, weet je wel. Het is heel lang geleden dat ik daar ben geweest. Maar ik denk dat het daar deze richting op is. Hey, hier is de plek van de prison volgens mij weer, right? Ja. Oh, deze turret is ook nog allemaal. Gee, deze kan ook flink opblazen, gast. Dit is echt letterlijk easy ammo. En hier allemaal turrets, nou, die heb ik allemaal gesookt. Maar kijk al deze turrets. Ik heb dit niet gesookt. Dit heb ik 100% niet gesookt. Ja, ik heb niks bij. Ik heb op het moment niks bij waarmee ik het kan opblazen. Maar dit kunnen wij zeker nog even doen, man. Ik ben er niet vies van om deze turrets nog even allemaal op te ruimen voor ammo. Dit is allemaal free, man. En hier staan gewoon een paar random turrets van mij. Nou, die neem ik ook wel even mee dan. Of niet dan? Oh, die kon ik niet oppakken. We waren bijna kapot. Dat was het, ja. Is dit een spot? Ik denk het niet, man. Want hier moet je dus eerst door zo'n toxic wolk heen. Misschien zit hij wel bij deze toxic wolk. Ik wist dat hij ergens bij een route zat naar een obelisk toe, weet je wel. Oh nee, dat werkt niet. Dan is denk ik die andere die helemaal voor zit. Beneden. Of helemaal rechtsboven. Dat kan ook nog. Oké, ik ga even kijken. Het is lastig. Oh, wauw. Ik zie hier ook al... Van die particles. Huh? Waar de F woont hij dan? Hij zit er niet achter die particles. Volgens mij kunnen we er wel doorheen komen nog, maar... We zijn ook gewoon flink bijna dood, gast. Even serieus. Hé, dit is gewoon een 3 keer XP nood, kijk. Hoppa! Niet dat ik er iets aan heb nou, maar... Leuk. Of is het hier beneden? Oh. Ja, hier is het, ouwe. Ik heb het gevonden. Oh my god. Right. Oké, dan ga ik dit even pin op de map, pinpointen. Base, oh, dit is, jezus, 2760. En hier binnen is het. De Aberration Base. Oh man, oh, dit is wel een interessante raid hoor. Zo, die ziet er wel, wel legit uit. Die zit gewoon goed dichtgebanjerd. wat ga ik hier aan doen? Ja, nu kan ik er niks aan doen, maar... Oh man. Nou ja, sowieso even spam plaatsen. Oké, dit is ook allemaal too close. Hier kan het wel weer. Oh, hierboven zit ook nog iets. Oh, dit is van de Craftmaster? Nee. Heeft Craftmaster ook alweer geprobeerd? Het is wel een cliff platformpje, weet je. Die kan je zo opblazen, geen probleem. Volgens mij kun je niet bouwen op de kristallen, nee. Oh, maar hier. No ground? Is dit geen snap point? Oh, dit is echt een mooie plek om te bouwen. Shit. Maar wat ik me wel afvraag, is er niet nog een tweede ingang? Of is dat... Is dat te ver gegrepen? En hoe zit die base in elkaar? Je hebt hier echt meerdere cliff platformen vol met turrets. Er zijn wel alleen maar heavy turrets. Dus ik kan mijn ijsberg hier gebruiken, wat geen probleem is. Dat is gewoon flink sponsor. En dan kan je gewoon free naar binnen lopen in principe. Ik zie daar een tech generator staan. En dan zal die main base een beetje achterin zitten. Daarboven
Daarboven heb je ruimte niks. Daar kan ik legit inkomen, ouwe. Even serieus, daar kan ik gewoon in sea spinnen. En ik ben geneigd om dit te doen, maar ik, nou niet. Nu niet. Maar dit is wel een optie om te doen. Hebben die turtles nou nog nut? Wat zijn dit? De wreker. Oh, hij heeft, oh, dit is wel zijn eigen spam. Ja, ik heb momenteel niks bij om spam op te ruimen. Ik heb helemaal geen explosieven bij. Even kijken hoe dichtbij ik kan komen met de... Au. Oh, die doen echt maar weinig. Ach, damage, gast. En dan zit ik op mijn speed pterodon hier. Ik ga gewoon soken met mijn pterodon houden. Wat is dit nou weer? Oké, ik zet hier ook maar even bedden neer. Misschien, als ik hier wat turretjes neer kan zetten, is ook wel een mooi plekje. Dus moet je meteen lekker verdedigen, weet je wel. Dus als ik een generator heb, ja, die hack ik. Alleen is weer te dichtbij. Dan hebben we dikke zeik weer. Maar wat nou als ik hier naartoe ga? Hier kan ik het wel overal neerzetten. Hier niet, hier wel. Nou, dan doen we hier maar even wat elementen in zo. Hop. Zetten we aan, zetten we een turretje bij. Zo, doen we 1000 bullets in. Range high, en zo. Oké, dan kunnen we hier een turretje neerzetten zo. Die schiet lekker omlaag. Oké, die staan ook allebei ingesteld. Nou, dan heb ik 2 turretjes over. Dan zet ik hier meteen een extra bedje neer, denk ik. Bullets erin, turret options, range high, nice. Nou, even de laatste nog. En dan hebben we dit stukje in ieder geval vast staan. Dan hebben we een irritante verdediging langs een base. We kunnen zelfs langs de basis of van deze rand afgaan met een stego. En dan ben je in principe ook al ver gekomen, weet je. Dan blaas je die turrets al op, dat is geen probleem. Dus dat is nice. Oké, nou, die staat ook. Dat is mooi. Dan hebben we dit gefixt. Rudy zal hier niet meer veilig zijn. We zullen ook Aberration gaan slopen. En de cluster. Alpha, what up? Wie is met mij? Wie is met mij, mensen? Wie is met mij? Laat je horen in de comments. Au! Alpha! Ha! Hoe? Let's get it, man. Oh, dat moeten we echt even gaan flikken. Good shit. Dan hebben we deze baas gevonden. In ieder geval Genesis weet ik hem te vinden. Jones. Ja, de Craftmaster heeft natuurlijk ook nog die mega base hier in Aberration. Misschien dat we daar zelfs nog iets mee kunnen doen. Wie weet. We gaan gewoon iedereen aanvatten. Gek. Oké, even kijken. Heb ik hier C4? Nee. Heb ik hier rockets? Nee. Ik heb helemaal niks hier, man. Dan moet ik even halen bij de island, man. Dan gaan we gewoon even de prison opblazen voor de extra ammo, man. Ik kan alle extra ammo gebruiken nou. En als het daar voor het oprapen ligt en de craftmaster kennende, zit er ook veel ammo in. Hambeam! Wacht. Doe dat... Zo weinig damage. 380 kogels. I mean, het is niet veel, maar het is... Dus wat? Ik denk dat ik overal gewoon even één C4'tje neer ga leggen. Yo, beter doe je het gewoon even. Oké. 641, nou. En hier 408. Nou, dat is toch best lekker. Dat telt wel gewoon op, weet je. Jongen, leg de ding eens neer, gek. The fuck? Dit zijn ook letterlijk allemaal unpower nog. Oh ja, tuurlijk. Ik heb gewoon alle generators opgeblazen. Takka. Dit is het wel waard om te doen, man. Even serieus. Oké, even boom. Mim, mama! Ah, deze dingen nog, hè? Ja, ik zit hier met de wreckage. Oké, schiet er even een raketje op. 911 bullets, fucking legit. Hier ook 911 bullets. Ook 900 bullets. 750. Nou, ja, prima toch? Dat hier niemand anders aan gedacht heeft, trouwens. Even serieus. Dit is gewoon free shit, man. De Craftmaster prison oplaad voor unlimited ammo. Ik weet mijn titel al te vinden. Ja. Oké, waar is mijn tasje? Ligt beneden, oh ja. Nou, dan blaas ik deze rij ook nog even helemaal op. En dan kunnen we nog een rijtje omlaag, er staan nog veel meer. En kablam! Zo, die is ook helemaal kapot. Behalve die. Hallo? Ik had gewoon een C4 op jou gelegd. Oké. 40 bullets, ja, nou, kijk. 40 bullets, dat is weer net niet de moeite waard. Maar dan alsnog, dat is 20 keer 9. Is 180... 180 gunpowder waar je alsnog gebruikt, hè? Voor 40 bullets. Dat is best wel lijp, volgens mij. Zeg ik dat goed? Ja, 180 gunpowder. Kijk, er zitten hier nog meer turrets. Nee, aan deze kant weer niet. Ja, een tech turretje. Alleen de tech turrets ga ik niet mee zetten. Kut er nou, want die kan ik toch niet meenemen, die ammo. Hey, misschien kan ik gewoon zo langs opvliegen. Auw! Oké, dat ging niet zo goed. Ik drukte op de verkeerde knop. Maar ik heb het gevoel dat deze turrets wel meer hebben geschoten, want hier in deze turrets gingen ook alle schildpadden van Joost inrennen. Dus ja, hier, deze was ook al leeg. En bij Genesis, die Genesis Craftmaster heet, heeft ook sowieso nog een hele muur aan ammo, hè. Daar kan ik ook zo nog 20k pakken, dat weet ik zeker. En dat is netjes. Ik denk misschien nog wel meer dan 20k. Maar de vraag is, wat gaat sneller? Het zo looten of gewoon even farmen en craften?
Met die autocrafters, weet je wel. Dat gaat echt mokersnel. Snel. Oké, even kijken of hier nog iets in zit. Ik denk van niet, eerlijk gezegd. En kablam, hoppa. Die hele rij is ook mooi netjes opgeblazen. 940, gek. Die is helemaal volgeblafd, man. Nonne knetter. Die is leeg, die is leeg. Hier is wel iets in. 36 bullets. Oh, dat is wel echt weinig. Hier dan ook 336. Nou, dat is te doen. 200 is ook te doen. 488, kom maar door. Ah, hier wordt weer steeds meer. Oké, dat is mooi. Misschien hier nog een heavytje opblazen. Ik denk niet dat hier iets in zit, eerlijk gezegd. Maar dat dacht ik bij die andere ook. Taka. Oh jee, dit is ook helemaal vol gebakken, man. What the fuck? Huh? Ja, dan zal deze ook al vol zitten, of niet? Hier ligt nog een tasje met 800. En dan heb ik de meeste bullets wel meegenomen, denk ik. 1, 2, 3, 4. 4 keer 6 is 24. Dus zeg maar ongeveer in de 23k bullets of zo. 23k, zoiets. Dat is wel knetterziek eigenlijk, dat we die zo even gratis mee hebben kunnen nemen. En die kunnen we ook het allemaal gebruiken bij de Mega Alpha Base. In de Ice Cave of in de vulkaan om daar even de boel te stekken. Dat zou wel knetterziek zijn. Ik ga terug naar de island toe. Ik kan hier TP'en, hè? Ja. Zo, en dan zie ik jullie allemaal graag weer terug bij de volgende aflevering. Auw, ik zit helemaal vast. Nee, bij de volgende aflevering van... Harik! De Cluster Alpha! Yeah.